vormen natuurlijk. Maar helaas gaan we niet meer verder. We gaan door met het Penjak Silat. Goed, misschien dat we zouden even terugkomen op die Komba Russe, op die vechtstijl uit Rusland. Vechtkunst die veel meer is dan je op het eerste gezicht zou denken. Door velen omschreven als een uitermate gevaarlijke en efficiënte manier om jezelf te verdedigen. Er wordt gesproken van maar liefst meer dan 6000 verschillende stijlen. Uitermate jeugdige Penjak Silat expertjes, zeg maar. Silat dan heel erg warm hart toedraagt.